Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Ben ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Overnight. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. 3, 2, 1. Kijkers en luisteraars van Kulturu TV, ik heet jullie van harte welkom binnen en buitenland. Ik groet jullie allemaal. Ik ben vandaag met meneer Wolf op een leuke zaterdagmiddag. En meneer Wolf, oppo kondre mang u oppo. Waarom zo'n trui? Want het valt me direct op. Dus laat me alvast onze Surinaman binnen en buitenland en vooral in het district Pemikumbaberi een goede middag toewensen. Ja, wat die trui betreft, het woord zegt het al, oppo kondre ma u oppo. Dat wantaki we sribi. Er wordt ons heel veel aangedaan, maar we slapen. Dus we moeten niet echt wakker worden. Want als we niet wakker worden, we taan in sribi. We moeten nu strijd leveren, dan bedoel ik niet dat wij oorlog moeten voeren. Nee, maar we moeten nu echt assertief zijn, zodat hij ook kan redden ons revi. Want we zijn nog niet gered. Men zegt dat we zijn gered, maar we zijn niet gered. Goed, meneer Wolf. Precies 7 dagen, een week voor de verkiezingen. Of misschien 8. Maar van je viert a temperatuur die in Stranangwan. Voor patak e heat no. Met alle debatten en alle discussies die worden gehouden. Hoe vindt u het verlopen van de verkiezingen tot nu toe? Kijk, op weg naar de verkiezingen kan van alles gebeuren. Er kan van alles gebeuren. Ik heb voor het eerst in mijn levensjaar zo'n campagne meegemaakt. Men speelt niet meer op de bal, maar men speelt op de scheenbeen. Maar niemand zegt bijvoorbeeld, hoe gaan wij de ontwikkeling van Suriname tot stand brengen. Er wordt alleen maar in de achteruitkijkspiegel gekeken. En dan durf ik het te zeggen, de enige partij die op dit moment kan tonen dat ze wat hebben gedaan is de NDP. Maar men probeert juist dat op de achterbank te duwen. Toch. Maar de ontwikkelingen, die zijn er. Je ziet, ze zijn zichtbaar. Ja. Ja. Meneer Wolf, u had lang geleden gesproken over corona. Niet lang, maar laat zeggen een maand. En corona is passie bij Olotu. Ze hebben dat wel aangepakt. Maar wat is er met corona zelf? Ik zie dat het vreselijk achteruit is gegaan. Ik ben, laat me het anders zeggen, ik kom bij Tiberi naar corona. Dus ik ben een ras-echte Coroniaan. Ik heb de ontwikkeling van corona meegemaakt. Corona heeft hoogkader gekend, presidenten, van alles heeft corona gekend, een klein district. Maar wanneer men over corona praat, dan zijn ze dom en dan zijn ze lui. En dat is die miskenning. Politiek-wise, dan gaat me kwalijk nemen. Coronianen waren NPS, mi gro na in NPS, mi kumbate bera in NPS als het ware. Wat heeft de NPS voor corona betekend? Niets. Integendeel is corona
vernietigd geworden. Hoe vernietigd? Dat ga je uitleggen. Een van de belangrijkste vernietigingen van Koroni is het oprukkende zeewater. Dus voor die dam had Koroni rijstarealen. En door die oprukkende zeewater zijn al die rijstarealen vernietigd. Terwijl als men had aangepakt vanaf het prille begin, de koloniale tijd, dan zag Koroni er anders uit. Koroni had een aantal series, ik weet niet of het 10 of 11 series waren. Die daarna heb je 2 bewoonde series, de rest zijn vernietigd. Je kan daar niet meer planten. En dan ga ik er nog wat zeggen. En het heeft me geraakt. Hè? Venetiaan heeft eens een uitspraak gedaan. Zullen we de Koronianen evacueren of zullen we die dijk bouwen? Ik bedoel, zo'n uitspraak mag je toch niet maken. Al zou het een grap zijn, maar zo'n uitspraak mag je nooit maken. Zo'n uitspraak mag je nooit maken. Maar, ik bedoel van, die dijk moest reeds lang gebouwd zijn. Want ik ga je zeggen, er was maar een strook parwabos en mangroven. Dus het is honderden meters, Koroni heeft honderden meters verloren aan land. Alles zit in zee. En die parwabos, als dat gedeelte, die dunne strook was weggevaagd, dan was het afgelopen met Koroni. Dan zou het water nu over de rijstvelden gaan, richting het bewoond gebied. Dan bestond Koroni er niet meer. Vele Koronianen weten dat niet. Het zijn jonge mensen. Ze weten dat niet. En dat is gebeurd in de periode van de NPS. Dus ze hebben nooit echt hun hand uitgestoken voor Koroni. Het enige was Ulobamang, Westemjamang. Dat was de motto van de mensen van vroeger, om het zo uit te drukken. Maar waarom zo'n behandeling? Ik weet het niet hoor. Ik weet het niet. Ik ga je zeggen, Koroni is een agrarisch district. En ik ben als kind opgegroeid de plantage Sarah Lissaus. En plantage Sarah Lissaus had van alles. Rijstteelt, rijstverwerkingsmachine, kokosolieverwerkingsmachine, honingverwerkingsmachine. Toch? Dus alles had Sarah Lissaus. En mijn grootvader was daar directeur. Maar nadat hij heeft een bepaalde leeftijd bereikt, is hij gestopt ermee. Maar men heeft hem weer gevraagd om te Totnes weer even zijn krachten te geven. Hij heeft het ook gedaan. Daar hebben ze ook heel veel succes geboekt. Want die man was een manager. Ja? En nadat die man echt is vertrokken, dan was het afgelopen met de bedrijven in Koroni. Koroni had zeker 6 rijstpelmolens. En Koroni had zeker 6 bakkerijen. Ja? 21 of 22 zeilschepen kotters die de dienst deden tussen Paramaribo, Nikeri en Koroni. Ja? Dus dat wil zeggen, als eigenlijk er wel aandacht was geschonken aan Koroni in die tijd, ja, dat we nu heel veel bedrijven konden hebben. Ander Koroni, maar er speelt nog wat. Er speelt nog wat. Zolang LVV, ministerie van LVV, dan maakt het niet uit onder welke regering het is. Maar het moment dat LVV, ja, ik wil het heel voorzichtig zeggen, LVV mag geen etnisch ministerie meer zijn. Mag geen etnisch ministerie meer zijn. LVV moet een minister hebben die kan communiceren met alle districten. En als de districten hulp nodig hebben, dan wordt er hulp geboden. Ik heb strijd geleverd. Ja, ik heb strijd geleverd hierover.
Men heeft een etnisch en resortleider daar geplaatst, agrarisch. Hij heeft 30 jaar daar gewerkt en het was 30 jaar vernietiging. En wat ik het ergste vond, is dat NPS naar Coroni gaat om zogenaamd verontschuldiging aan te bieden. En dan zit die persoon in een paneldiscussie en probeert zijn hachje te verdedigen. Ja? En dan ga je zeggen, Coronianen zijn geen mensen die opkomen voor hun rechten. Dus hij heeft zijn zegje gedaan en het is zo gebleven. De laatste tijden heeft Coroni districtscommissarissen gehad. Ja, het zijn allemaal kuikens geweest. Ze kijken naar hun eigen zak. Misschien de ene die ik eruit kan halen, even. Ik pleit hem niet goed, maar hij was een beetje sociaal. Die was die DC van de NDP, die vanuit de NDP voortkomt. Die was nog een beetje sociaal. Maar de rest, ze hebben leidelijk toegezien dat het schelpenareaal van de Koppennamen is vernietigd. Die mannen zijn zo ver gegaan dat de man bij dikkie bakka berpe. Dus het zal mij niet verwonderen of de man dik de bonjo kan lopen toe. En er is geen enkel DC die in staat is die mannen te corrigeren of op te treden. Er is geen enkel DC, want ze hadden er ook belang bij. En dat me kan toch naar een braadkant heeft me mofo, want ik was ook RR-voorzitter in Coroni. Ja, en ik heb die dingen meegemaakt. Maar u heeft dan ook niets tegenaan gedaan? Ik heb een contact opgenomen met het GMD. En de mensen van GMD waren geweest. Maar ja, is vechten tegen een blinde muur. Echt is vechten tegen een blinde muur. Toen heb ik gezegd, ik ga geen strijd meer voeren. Ik ga stoppen ermee, want ik wil niet misbruikt worden. Ja? En zo heb ik mijn functie ter beschikking gesteld. Ik zeg, als ik nu strijd moet voeren, dan voer ik het op een andere manier. Weet je. Maar Coroni heeft 25 plantages, kanalen. TK Coroni. Tekona district. Alle blakka water. Zo'n soort kanaal is stop. Je want drink blakka water. Je drinkt blakka water, want daarmee ben ik opgegroeid. Gezond drinkwater. Zoetwater uit de swamp. Dat maakt me groot. Iedereen deed water bruin. Water doty. Ja, en niemand maakt zich druk over Coroni. Ja. Regeringen, ministers rijden Coroni voorbij. En als ze willen pissen, dan stoppen ze even bij het commissariaat. En dan gaan ze pissen. En ik mag het zeggen, Coroni heeft hoogkader gekend. Maar zij allemaal hebben hun doelen bereikt in Paramaribo en het buitenland en zijn nooit teruggekeerd naar Coroni. In 1992, ik meen onder de NDP, heeft Coroni een MULO-school gehad. Ja, Coroni heeft een MULO-school gehad. Coroni heeft de NDP-regering was bezig met trapveldjes over het gehele land. Coroni heeft hem ook gehad. Volkswoning, ook door de NDP gebouwd. Ja, ik meen onze elektriciecentrale was net zo groot als een volkswoning. Die daarna deed, is het een groot kolossaal gebouw. Waterleiding te Koppennamen, de NDP. Ja, ik vraag mezelf af als Coronianen hiervan bewust zijn. Ja. En die daarna deed, dan zie je mensen met groen lopen door Coroni, mensen met geel-zwart lopen door Coroni. Maar vraag ze wat ze voor Coroni hebben betekend. Nothing. Ja? Maar ze gaan alleen maar om die stemmen te winnen. En that's it. Ik ga je zeggen, ik had een afspraak met de voorzitter
van de ABOP. Want hij was ook in kolonie. Op een gegeven ogenblik heb ik hem gevraagd, want ik heb even in de ABOP gezeten, Jeremino Joko. Ik heb even in de ABOP gezeten, omdat Michitaki naar Lasting. Ik ben in de ABOP gegaan, niet om mijn belang. Ik ben in de ABOP gegaan om Koroniaans belang, want ik nog een enkel sensie. Weet je? En op een gegeven ogenblik heb ik hem gevraagd van, hey, kunnen we niet wat doen aan de honingbijenteelt? Mobiele honingbijenteelt. Ja maar nou, val het boza niet. We gaan Dave Tide. Is het nooit van de grond gekomen. Ik heb ze ook adieu gezegd. Vandaag zitten ze weer in Coroni. Wat gaan ze voor Coroni doen? Ze hebben alleen die stemmen nodig. Ja? Maar wat belangrijk, zeer belangrijk is voor Coroni op dit moment. Er zijn mensen die problemen hebben met RR-leden. En zeggen, we gaan niet voor bepaalde RR-leden stemmen. Ja? En van welke partij zijn deze RR-leden? Die RR-leden zijn van de NDP. Ja. Maar het probleem is, RR over het gehele land. De mensen zijn RR-leden, maar de mensen kennen hun taak niet. Ze zijn gewoon RR-leden op papier, dan smaak je de money, ze zijn blij. Maar wat ze eigenlijk moeten doen om ontwikkeling te brengen of ontwikkeling te controleren of iets dergelijks, de mannen sabi. Ja? Dus men verwacht heel veel van ze, maar nu daar het systeem veranderd is, denkt men dat men op dezelfde manier doorgaat. Maar men vergeet nu dat de RR-leden een zeer belangrijke, hoe zal ik het zeggen, ze hebben een zeer belangrijke functie op dit moment. Want als de president in de Nationale Assemblée gekozen moet worden en je hebt die 2/3 meerderheid niet, en dan moet je naar de RRDR gaan. Och? En daar kan je met 1 stemverschil de verkiezing winnen en de presidentskandidaat is gekozen. Ja. Maar wat gevaarlijk is, je kan de meerderheid hebben in het parlement, maar geen 2/3 meerderheid. En een tegenkandidaat wordt als president gekozen vanuit de RRDR. Dan heb je een probleem. Hoe gaat die samenwerking eruit zien? Dus die bewustwording onder de Coronianen moet aangewakkerd worden. Want men denkt, jong, we nou stem jammer want we doen ex juno. Maar het is nu een heel ander systeem. We moeten stemmen, zodat als die 2/3 meerderheid niet is gehaald in het parlement, dan moeten we massaal stemmen voor de president, voor de presidentskandidaat. Zodat we één geheel kunnen vormen. NDP. Begrijp je? Dus dat moet eigenlijk naar voren gebracht worden. Dek you grabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampung fui ala. Ja. Oké, meneer Wolof, dan wat zei de maar apa probleem na de RR-lid dan? Kijk, de RR-leden zijn gekozen, maar ze hebben nooit de juiste tools in handen gehad. Je bent RR-lid afgelopen. Dus eigenlijk ben je footboy van de commissaris. Zo moet je het zien. Maar ze vergeten dat die power die de RR hebben, dat ze zelfs de commissaris kunnen aanspreken. Ja? Maar dat weten ze niet. Want ik zou graag willen weten, als een district, als laten we zeggen, 20 RR-leden of 15 RR-leden en ook DR-leden zeggen het vertrouwen in de DC op, dat de regering gaat zeggen DC blijft. Die DC moet vertrekken. Ja? Die DC moet vertrekken. Ondanks het systeem fout is. Want de DC kan geen hoofd zijn van dit systeem. De DC zou eigenlijk afzonderlijk moeten zijn. Want wij
Dus de RDR-leden moeten de DC controleren dat hij zijn werk goed doet. Maar dat gebeurt niet. Ik heb het als RR-lid gedurfd om de DC op zijn fouten te wijzen. Ik heb het gedurfd. Ja, het is niet lekker overgekomen bij hem, maar ja, ik ben Wolf. Ja. Ja, u bent Wolf natuurlijk. Meneer Wolf, hoe zit dat voor probleem die eigenlijk... Heeft u ooit zo'n verkiezing meegemaakt waarbij partijen, zoals u zegt, niet op de bal spelen, maar op de man? Heeft u het ooit meegemaakt? Om eerlijk te zeggen, ik heb verkiezingen meegemaakt. Maar wat er nu gebeurt, is brokobana. Want we zien dat de man fit voor safe akonderen, maar de fight makandra. Ja toch? Dus daarom zeg ik toch, wat er nu gebeurt, is brokobana. Ja. Iedereen probeert de andere de grond in te boren. En dat is juist niet voordelig voor het land. Dat remt de ontwikkeling. Het remt alles dat te maken heeft met ontwikkeling. Want je moet dat één ding rekening houden op dit moment. 130.000. Toch? Parlementariërs enzovoorts enzovoorts. Allemaal aan Boroka BG money. Ja, ja. Dus je moet fit aan de schrift nou toch? Heeft u vernomen dat er 1000 kavels zijn afgegeven aan mensen? De Valley. Juist, ja. Ik heb het gehoord, ja. En wat denk je dat het is? Een verkiezingsstunt of is het werk dat ze nu aan toe zijn gekomen om de kavels uit te geven? Ik zie het als een verkiezingsstunt. Want als ik luister wat mevrouw Forswijk heeft gezegd, ze is daarvan niet op de hoogte. Want als je kavels uitgeeft, dan moet je tenminste een bewijs hebben. Maar dat hebben de mensen niet gehad. De president heeft een besluit genomen en that's it. En dat kan niet. En dan hoe gaan die mensen weten als het werkelijk van hun is of niet? Dus nou eigenlijk wel mondeling Tory. Ja, nou een mondeling Tory. En dan hoor ik weer, het terrein is van een bedrijf. Er is een stukje rechtszekerheid op het bedrijf, op het terrein. Dus je kan hem niet zomaar afpakken. Dus het wordt een groot probleem in de toekomst. Sorry, wat zou je zeggen? Dus men heeft gewoon olie op de mensen hun tong gesmeerd voor stem GVAP, om het zo uit te drukken. Eenmaal u olie erbij heeft gehaald, de president verwacht $30 miljard uit de olieinkomsten. En hij zegt dat iedereen rijk zal worden. En tak alas we ook kiezen royalty voor iedereen, RVI. Bent u eens daarmee? Luister nou, laat de president mensen niet voor de gek houden. Dit is een duidelijke vorm van misleiding. Want blok 58 heeft men een, hoe zeg je het? In elk geval, verpand? Men heeft blok 58 verpand. Men heeft geld geleend bij de Oppenheimer. En Suriname heeft maar 20% van die 58, van blok 58. Ja. En uit die 20% moeten ze ook nog rente betalen aan Oppenheimer tot 2050. En hoe ga je het land tot ontwikkeling brengen? Tot 2050, dat is wel lang. Ja, is behoorlijk lang. Dat wil zeggen, je gaat een behoorlijke rente moeten betalen. Ik ben geen financieel man hoor, maar een verstandig mens heeft niet veel nodig. Isabi. Dus ik vind het jammer dat de president, ik zei olie, honing op de tong van de mensen smeert, terwijl hij weet dat hij het niet zal redden. Ik heb gisteren een interview gevolgd van mevrouw Visser. Ja, het ging hierover. Dus van 2020 tot 2028. De man abonneert net naar trailer ishi. Ja, ja. Of laten we zeggen 2020 tot 2025 naar trailer ishi.
een film, ik kom bakken 2025. En dat van NDPO doe if de man te kan macht. Wel, dat bedoel ik toch? Want dan wordt het een hele troep. Ja toch? Ik heb het altijd gezegd. De NDP zal veel stortplaats Ornamibo moeten opruimen. En ze moeten dat ook dan slim doen, want nou een fout en dan heb je weer een hele protest. En hoe sapsa in 2023. Oké dan. Weet je, dus het wordt geen makkelijke job voor de partij die zal overnemen. Maar denkt u dat het volk wel wat vertrouwen heeft nog in politiek? Waarom? Omdat nu de smanowang jere schreef je abra verkiezing. Ze willen gewoon niets ervan weten, want ze zijn heel erg gefrustreerd geraakt door allerlei verhogingen te laten betalingen storten en zo. Dus de man die was hier transfer. Ja, hoe kunnen we dan Suriname redden? Ja, kijk. Je zal een goed beleid moeten voeren. Maar hoe ga je dat goed beleid voeren? Als je geen geld hebt om ontwikkeling te brengen. Je zal eens die puinhoop moeten opruimen en zoetjes aan werken aan een nieuw beleid. Ja? Maar ik kan je zeggen, het is niet makkelijk. Het volk zal het blijven voelen. Toch? Want wat deze mannen eigenlijk hebben gedaan, toch, is, hoe zal ik het zeggen, als we naar Kombaka, toch, lopen alle contracten vast. De wurgcontracten. Je kan nergens bijvoorbeeld, als we kijken blok 58, je kan niets eraan doen. Oh, want het is een wurgcontract. Ja. Ja, en dan heb je weer surfing, staatsolie, goudmaatschappijen. Al die gelden moeten bij de centrale bank. Waar zijn ze? Maar van de meeste bedrijven worden er ook geen belasting betaald. Dat is 100%. Ik was laatst nog bij de belastingkantoor. Ik ben mijn belasting gaan betalen. En dan hoorde ik 2 mensen praten over de koning, die betaalt geen belasting. Ja, de koning betaalt geen belasting. Misschien is het een aparte regel voor... Er is geen enkele regel. Geen regel, want nee, er is geen we zien vaker dat mensen met posities geen belasting betalen. Nee, dus dat hele belastingstelsel moet opnieuw, ja. Aangepast worden, gecorrigeerd worden. Want wat er nu daar gebeurt is, sorry boy, het is de kleine man, de kleine loontrekker die de belasting betaalt. Ja, want dan is het niet eerlijk tegenover de anderen. Nee toch, is helemaal niet eerlijk. Dus we hebben een geweldig groot probleem wat de Belastingdienst aangaat. En velen zouden het zo willen hebben. Dat is mij ontduikbelasting toch? Vooral de toppers en de kleine man moeten slagen incasseren. En dat nog kan. Yes. Meneer Wolff, op dag van verkiezing 25 mei, zondag 2025, is het 7 uur tot in de ochtend tot 7 uur in de avond stemmen. En usap altijd tuang tusma ode die een beetje of ja, ruzie gaan willen zoeken. Heeft u iets te zeggen tegen die mensen, een boodschap dat de man stem, dat ze gewoon gaan stemmen en alle trobi en ruzie vermijden? Ja, het is heel erg moeilijk. Het volk op dit moment is geweldig emotioneel. Je bent zelfs bang om mensen aan te spreken. Anders heb je zo een groot probleem. Maar ik denk, we moeten toch werken naar de richting vrede. Verkiezing of geen verkiezing, we moeten werken naar een stukje vrede. Ja? En echt naar de stembus gaan om af te rekenen met zij die de gelden van het land hebben leeggeroofd. Want daarover wordt er niet gesproken, er wordt constant naar de achteruitkijkspiegel gekeken. Ja? Maar al die gelden die men heeft gehad, van IMF, van dit, van dat, alles moet onder een vergrootglas gaan. Want Motegi, het wordt tof.
Meneer Wolf, ik weet niet als u een video heeft gezien, die gaat ook rond viraal op Facebook, waar een paar dozers een weg gewoon hebben gedozerd, Atja Osogwetu. En ze zijn bezig daar een straat te maken, heb ik vernomen. Heeft u die video gezien? Ik heb die video gezien en ik vind het echt zielig. Dat mensen die daar hun huis hebben. 60 jaar hebben, daar hebben gewoond. Dan heb je niet eens de ruimte om, of laat me het anders zeggen. Steek je hand uit naar ze. En kijk hoe je de mensen uit het probleem kan helpen. Maar je met een bulldozer of een graafmachine wordt alles stuk geslagen. Ongeacht wat in het huis staat. Mi atibe broeder, mi ailoatra. Want dat is geen Suriname. Zo kennen we Suriname niet. Ja? Echt waar, zo kennen we Suriname niet. Dat dit soort dingen plaatsvinden. Nou, niet alleen in de stad of andere districten, maar ook in het binnenland. Ushitak, mensen van de dorpen, ja, de dorpbewoners, ze vechten met alle concessiehouders daar zo. En het escaleert nu momenteel. Ze zijn ook moe, jarenlang worden ze uit de eigen plek en woongebied uitgedreven. Maar de regering moet constant stop alla desandis en denk je dat NDP dat wel zal doen? Of naar hun zal omkijken? Ik denk van wel. De NDP zal nu echt hard gaan werken naar die richting. Want anders zitten de mensen nog steeds in diezelfde rommel, om het zo uit te drukken. Want zij die pretenderen de redders te zijn van het binnenland. Ja, profiteren juist van het binnenland. En af en toe wordt er met geld gestrooid. Ja. En daar heeft het binnenland niets aan. Ja. En wat ik zo jammer vind. Het komt als een mop over, maar als humor over dat een koning president wil worden van de Republiek Suriname. Van je match den Tosani, een koning moet president worden van de Republiek Suriname. Hey, kom ik de man mixeren aan belachelijk, ja. Maar enfin, ik heb vanmorgen vernomen een artikel waarbij iemand aangeeft dat men op een adres is aangekomen met stemkaarten. 30 namen op dat adres. Maar niemand kent de personen. En dat is erg. Het is toevallig bekendgemaakt, maar hoeveel van dit soort nep-adressen zijn er? Dus al dit soort dingen, maar is meer zo corruptie. Maar er is een bureau voor dit soort frauduleuze handelingen. Ja, maar wie zijn de mannen die de bureaus bemannen? Ja, wie zijn ze? Het zijn de mannen die geleerd zijn aan de regeringspartijen. Maar heb je, ja. Dus je gaat en het wordt moeilijk. Maar ik zeg het je eerlijk, als er fraude is gepleegd, zal dit volk op moeten komen. Want, ik wil het niet ruw uitdrukken, maar op pinelijk daguja zona insrana. Niemand hoeft ons te komen zeggen, Suriname of de economie is gered. De economie is niets gered. Want als de inflatie daalt, dalen de prijzen ook. Als de inflatie stijgt, stijgen de prijzen ook. Dat heb ik geleerd. Ja. Ja? Maar wat ik nu zie, je gaat naar de winkel, je hebt een groot probleem. Ja. En ik bedoel, en dat etniciteit, men is bang om erover te praten. Maar je ziet duidelijk een stukje etniciteit in dat heel beleid van het land. Waar zijn de andere hoogkaders, de andere bevolkingsgroepen? Ja? Er was laatst een commissie op de televisie in verband met Weg naar Zee. Dus de badweg naar zee even. En na 6 maanden zal er een plan komen om een dijk daar te bouwen. Maar na die 6 maanden heb je een andere regering die een ander beleid gaat uitstippelen.
Die mensen hebben wel hulp nodig, daar niet van. Maar ik bedoel van, kom met een eerlijk antwoord. Toch? Kom met en de mensen die achter de tafel zitten, lijken allemaal op de president. Hey, laten we even elkaar strana wan bromtje jari. Toch? Mek asande wan bromtje jari. Want in alle gelederen heb je hoogkader. Ja? In alle gelederen heb je hoogkader. Dus men zou schoon schip moeten maken op het ministerie van Openbare Werken. Schoon schip moeten maken op het ministerie van LVV. Zodat elke Surinamer een profijt kan hebben van de ontwikkeling. Meneer Wolff, natuurlijk moeten we daarop ook letten. Maar ook als je dat van alle verkiezingen en Doro, heb je ook meer werkgelegenheid. Want dan krijgen we plotseling berichten van ja, je kan daar solliciteren, dat zit Rokogiu, dat zit Rokogiu. Maar vind je dit ook een goede vorm van politiek drijven? Het is een zeer lage vorm van politiek voeren. Kijk, als de mens werkloos is, heeft de mens hulp nodig. Ja. De mens is lang blij als de mens een brood kan verdienen. Dat is 100%. Maar je moet het niet gebruiken als een politieke stunt. Alle regeringen hebben het gedaan. Ja? Maar op een gegeven ogenblik is het ambtenarenapparaat topzwaar. En nu moet je mensen naar huis sturen. Wil je de economie van het land redden, moet je mensen naar huis sturen. Maar wat heb je als alternatief voor die mensen? Je hebt geen alternatief. Weet je, en dat is jammer. Dat is heel erg jammer. Ja, want de zittende regering heeft dat wel moeten doen, hè. Ze hebben heel veel mensen weggestuurd. Ja, maar wat hebben ze als alternatief? Moet je gewoon als loslopend vee rondlopen en je hebt geen werk? Huh? Of stuur je de mensen de criminaliteit in? Want als Mamoes overleeft, toch? Ja. Als Mamoes overleeft, dan moet je wat gaan creëren voor de mensen, toch? Helemaal. Maar je kan het ambtenarenapparaat niet en hoe zeg je het? Laten slinken, om het zo uit te drukken. Terwijl in deze situatie mensen alleen maar honger lijden. En ook kan, zo werkt het niet. Maar het schijnt dat deze regering geen sociaal gevoel heeft. Deze regering heeft meer gevoel voor make money. Het is een money-making regering. Het is een money-making regering. Ze hebben geen sociaal gevoel. En wat ik ook jammer vind, gedurende de 5 jaren hebben ze geld gehad van het IMF. En vraag wat met die gelden zijn gebeurd. Nu komen de gelden naar buiten. Denk ik hoor, denk ik. En dan komen ze met allerlei populistische projecten om het volk te winnen. Maar laat ze Bosje vragen wat met Bosje is gebeurd. Bosje heeft 2 bruggen gebouwd. Er zijn duizenden mensen over die brug gegaan. Ze hebben een loop genomen over die brug. Einde van de rit. Rest 0 tijdens de verkiezing. Dus ze moeten oppassen. Weet je. Dus wat ik hiermee ook wil zeggen. Als het volk offers heeft gebracht, breng offers op een verantwoorde manier. Maar niet, je moet geen offers brengen die met de dood ten gevolge. Je moet geen offers brengen waarbij mensen het leven en ja, dood ten gevolge bedoel ik zelfmoord. Ja? Of mensen door armoede het leven hebben gelaten, door armoede ziek zijn geworden en het niet hebben gered. Ja? Dus er is heel veel gebeurd. En dan kom je je verontschuldiging aanbieden aan het volk om je weer 5 jaar te plaatsen. Als dit volk erin trapt. Ik denk dat Mama Sranang het niet zal accepteren. Weet je, Mama Sranang zal het niet accepteren. Want dit is een wrede vorm van offers brengen. Suriname is hierdoor niet gered. Alle subsidies zijn ingetrokken. Ja. En de
er worden zware salarissenverhogingen gegeven aan hoogwaardigheidsbekleders. En dan moeten de vakbonden gaan onderhandelen voor een 10% of een 15% voor ambtenaren, waarbij ze die gelden in kavels zullen krijgen. Wie houdt wie voor de gek? Ja. En ik vind het jammer dat ook de vakcentrales het volk in de steek hebben gelaten. Ja. Want de periode van Bouterse, de onafhankelijkheidsplein Furu, die daarna deed. Het is alsof er geen vakbonden in Suriname bestaan. Het zijn maar enkele vakbonden die voor de mensen opkomen. Maar laat me het anders zeggen. De vakcentrales, waar zijn ze? Waar zijn ze? En dat is jammer. Want de mensen hebben het verschrikkelijk zwaar. Sabi. Inderdaad, meneer Wolff, de mensen hebben het verschrikkelijk zwaar. Dus wij hopen dat het goed komt na de verkiezingen. We hebben nog 8 dagen te gaan, bij een week. En meneer Wolff, daarbij wil ik u dus ook bedanken dat u uw tijd vrij heeft gemaakt voor Kulturu TV. En ook de kijkers en luisteraars heeft geïnformeerd over de verschillende topics waarover we daarnet hadden. Dank u wel. Ja, ik zal nog even wat zeggen. Ik wil de Surinamers op het hart drukken. Stem bewust. Stem op de partij die voor het volk, die gaan voor het volk en die hebben bewezen voor het volk te werken, en dat is de NDP. Want als wij teruggaan naar de combinatie VAP-ABOP, dan staat Suriname heel veel, hoe zal ik het zeggen, heel veel armoede te wachten. Met alle gevolgen van dien. Want als je nou dwingt, dus laat me het anders zeggen. Als je nou bij mij kiest, op Blakadagu, naar die ding, je zou maar kiezen naar neti. Wat ik hiermee bedoel, in de achter ons liggende 5 jaar heb ik het niet kunnen doen. Zij het na 2025 doen? Zeker niet. Maar in elk geval, Grantangi, Kulturu TV, dat je mij de ruimte hebt gegeven om mijn hart te luchten. En nogmaals, kijkers, het komt hard over, maar deze regering moet nu naar huis. Want ze hebben zich tot miljonairs gemaakt. En al deze dingen moeten onderzocht worden. Abu, Grantangi.
Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Generation them.